Dit is de laatste om, die krijgen boren. Ik doe nu een kraamhokje nemen, kom maar. Zo, dit is een smet op de navel. Zo, en nu controleren we dat we nou. Molken. Want het schip van molken had. Ja, ons moet de fles wel. Dit een pakje speen. Het is een beetje, de eerste memmermolken. Het lampje dat naar de kruid komt erbij. Dit redt hem zelf. Oeh, hoeveel lampjes hebben we nou? Er zijn nou... Trekjes? Oh, trekjes heb je zo'n. Die is beter dan ik. Ja, die telt alle daar. Die is nog een beetje harder. Dus na een weekend gaat het los. Ja. En dan komt er eigenlijk 5 lampjes bij. Maar lampjes zag ik altijd de lente, het vuur. Ja, ja. En we gaan een garagebedrijf. En dat houdt in dat wij 1 april weer aan het werk maken met de schip, neem wij aan het werk. Met de schip aan het werk maken. En van de gemeentes. En dat we dan schip met lampen nog in de gemeente zijn, omdat ze er van de mem al helden, dat heet dan Speen. Ja, daar werden mensen om het doorheen net zo heel blij mee. Want ja, de blijven op de avond razen om die lampjes natuurlijk. Dat was hier al heel betiert dat we dus 1 april zonder lamp al aan het werk kunnen. Hoe vaak bist je hier in de stal? Alle dagen bijna. Ja? En waarom? Om zien als er lammerij is of gas in de ruifketwan of wetter. Maar dan is het wel mooi. Ja. Wie is het letterlijk dan? Ja. Nee, ik kom helemaal net van de plaats. Nee, zij de men ben allebei net van de plaats aangekomen. Nee. Het is niet meer geen, mijn bebe wie dan vroeger boerendochter, dus hij ben dan wel boer. En ik weet net beter dan ik je van droom en ik vind het prachtig. Ik heb niks over mij, ik vind het prachtig. Ja, ik leef ervoor. Komt dat nou vaak voor dat je hem te keer het naar binnen? Ja, dit komt wel vaak voor. Ja. Dan mag je graag hier samen bezig wezen. Ja, hè? Ja. Want dan wist ik net van boerenaankomst. Nee, klopt. Nee, ik ben eigenlijk straks Martin erin rollen. Ja, ik vind het altijd heel mooi. En zeker dat de schip thuis binnen en de lammerij. Ja, en nu ze ben vind het echt mooi. Dus hoe daar ben je hier, ik woon vaak. Ondertussen ben ik wat bezig en die help ik. En ja, die doet ik wel echt bij elkaar. Ja. Maar en het is een drokke tiert. Bist de nachtstrik uit of? Nou, als het mat geven we er straks wel uit. Ja, als we weten dat een schip het zwier had en het zitten wat genoen. Dan kiest het weer. Ja, dan ga ik. Dan is net zijn we een poort naar de zijkant. Nee. Zet ons om. Ja. Ja, ik denk dat ik er eruit ben. Ja, vorige week ben je langs dan geboren, die er bijna aan de fles jouwen. En die had Elze dus s'nachts om jou te aan, om jouw trein te doen. Ja, en Om de de wekker beste zetten en eruit. Ja. Nou, dat is toch lekker trots leuk. Ja, ik zie dat wel. Die taak wat dan. Het zei ze doe slecht en ik dan. Ja. Ik had de lampjes direct wel uit. Ja, ik had dan gewoon in het schip en de 4 lampjes goed leidt. En Mieke loopt ze de zaal. Wat goed, hé. Ja, dat ken ik niet. Nee? Nee. Ik ben een stadje, ik kom uit de stad, dus ja, dan kies dit soort dingen niet. En wij een beetje boer waren, of net? Ik wel. Ik wil het wel.